Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van woensdag 24 april van Weerplaza. Het gaat geleidelijk aan allemaal veranderen. De warme lucht gaat verdwijnen. Vandaag is het nog wel warm met vanochtend 16 tot 18 graden. Er komen wolkenvelden voor en lokaal valt er een lichte bui, met name in de oostelijke helft van het land. Vanmiddag schijnt de zon van tijd tot tijd en wordt het 23 tot 26 graden. Later vanmiddag en vanavond raakt het geleidelijk aan bewolkt en trekken buien over het land. Bij buien is kans op onweer en windstoten. En vanavond is het dan bewolkt en soms ook regenachtig. Morgen wordt het minder warm. 'S middags wordt het 17 tot 21 graden. Het is best nog wel aardig, met vooral in de ochtenduren van tijd tot tijd zon. 'S middags kan er opnieuw een enkele bui vallen. De wind waait mistmatig vanuit het zuiden. Vrijdag staat er minder wind en is het iets frisser met 's middags 15 tot 17 graden. Het is een vrijwel droge dag. In het weekend gaat het kwik verder omlaag en wordt het op zondag hooguit 12 graden. Op Koningsdag is het bewolkt en valt er van tijd tot tijd regen. Mijn naam is Diana Boei van Weerplaza.